Kijk, zoveel spullen. En wat hebben jullie allemaal gevonden eigenlijk? Wat zit er allemaal in? Stokken en steen en bananenschil met stickertje. En we hebben plakdingjes, schroeven. En we hebben steen. En we hebben papier. We hebben vorkje. Ben van basisschool De Vlecht in Lippenhuizen hel je op de eerste dag van de Hemelwieken poeten vol rommel van de stritten. Ook in dit dorp valt er nog genoeg eer te beheljen als het om zwalkafval gaat. Daar laat een flesje en sjoch daar nog een. En hier dwaalt nog een plastic poetje om. Ook op het Squalplein wordt nog genoeg rotzooi maken. Juf Geertje organiseert daarom activiteiten om de band bewust te maken van het milieu. Tijdens het jatsen op het plein gaan we met de pauzes de band bewust maken van je hebt nou een stukje afval. Dat brengen we nou naar de prullenbak en daar proberen we de band op dat soort momenten bewust van te worden. En die activiteiten die helpen blijkbaar, want Gerbrand en Tim uit groep 8 smieten haar afval nooit meer op stritten. En dan ruim ik het ook wel op, meestal in de prullenbak, maar ik deed dat al meestal. Dus eigenlijk ben je hele brave jongens? Nou, dat zou ik niet te hard zeggen. Nee, vertel eens. Ja, streek uithalen, belletje lellen, Oh ja. dat soort dingen. Maar afvalsmieten, dat doe je hem net? Nee, dat is te ver. Belletje lellen is dan nog grappig, maar natuur vervuilen vinden we dan nog niet echt zo.